Nou, goeie. Hey, hallo. Waar ben je uit wandelen? We zijn op vakantie met ons bootje. Oké. Ja. Van Skielre. Van de Schelling, ja. Ja. En hoe is dat dan op de Friese binnenwateren? Nou, wel leuk. Ja? Ja. Dan kom je hem hier wel vaker? Nee, met dit bootje zijn we hier nog niet eerder geweest. Nee? Nee. Ik ben zelf zeevarende, dus... Oh ja? Ja. En dan ik nog maar de boot op vakantie? En dan ook nog met de boot op vakantie, ja. Ja. En heeft de vrouw of de vriendinnen, zeg ik, kregen om ik mij op de boot te gaan? Nou, eerder andersom. Ja? Oh, het komt bedrijf voor. Ja. Oké. Ja, hij vaart op hele grote schepen. En ik ben meer van het zeilen. Ja? En dat probeer ik hem nu te leren. En hoe doet hij het? Ja, hartstikke goed. Ja? Ja, echt. Ja. Wat op de vaart, ben je dan kapitein of moet ik het zeggen? Wat Nee, doet? stuurman. Oh, stuurman. Ja. Oké. Ja. Maar dan komt ik van Skielre. Nee, ik kom origineel uit Harlingen. Oké. En ik heb altijd op de charter gevaren. Vanuit Harlingen. Ja. Op die grote zeilschepen. Ja, en toen leerde ik hem kennen. Dus ja, toen moest ik verhuizen. Ja. Ja, moest dat? Nee hoor. Ken je hem elkaar al lang? 4 jaar nu. En hoe kom je hem dan bij elkaar? Hoe heb je hem elkaar getroffen? Nou, we toch even bedwaan binnen. Nou, in de kroeg natuurlijk. Ja? Op de Schelling. Op de schip, oké. Ja. Wij liggen daar dan met het schip, of lagen daar met het charterschip dan wel, ja, 2-3 keer in de week. En af en toe ga je wel eens naar het café, het Zwaantje in dit geval. Oh ja. En daar kwam hij ook wel na zijn werk. Nou zo, En zo van het hier komt het oren. ja. Ja. Dan raak je aan de praat en dan op een gegeven moment krijg je mekaars telefoonnummer. En als je dan weer eens op de Schelling bent, zo van nou, zullen we weer eens een biertje doen? En nou zo. Ja. Ja. Ja, zo gaat dat, hè? Zo gaat het, ja. Maar en wat zo we dan op Skielre? Ik werk bij een bouwbedrijf. Oké. Daar ben ik officieel timmerman, Ja? vrouw, Oké. zoiets. Leuk. Ja. Dat jest net zo vaak. Nee hè? Nee. Dat merk ik wel, toch? Dat Ja. Ja, het is echt wel een mannenbrood. Ja, maar het is wel heel leuk. Heel leuk bedrijf, leuke collega's. Dus dat is super. Nou kom je hem beide van de Grutte Vaart al, maar gaat het dan goed op zo'n Lieds bootje? Nou ja, we moeten met z'n tweeën wel even afspreken wie dan het voor het zeggen heeft. Want anders gaat het niet goed, nee. Nee. En dat gaat? Ja hoor, vandaag is hij de kapitein en ik doe de catering. Nou, ik zou zeggen nog een hele noffelijke dive hier. Ja. Jullie ook? Dankjewel. En gezellig.